En je bent weer terug vanuit de Kromhouthallen in Amsterdam, waar we de hele dag uitzenden vanaf de Immerse E-Day. Belangrijke gasten die op het podium hebben gestaan, andere mensen die hier rondlopen, mensen van Deloitte. Iedereen schuift hier aan en vertelt wat ze bezighoudt. En we hebben weer een nieuwe gast aan tafel. Vertel, wie ben je en wat doe je hier? Ruben Horbach. Ik heb net een presentatie gegeven over toekomstige technologieën, dus over de toekomst. Een beetje future gazing. Oké, dat is heel breed. Vertel eens iets concreter waar je mee bezig bent. Ik heb het gehad over hoe biologie en technologie samenkomen. En hoe dat toch wel voor een deel de toekomst vorm gaat geven. Met name in de medische wereld, dus medische innovatie. En over nieuwe realiteiten. Dus augmented reality, virtual reality, wat allemaal hot and topic, topic is momenteel. En hoe dat samenkomt in mixed reality. Dus, Hoe komt dat samen? Wat je ziet is dat er een aantal nieuwe sensoren ontwikkeld worden. Ja. Die worden gebruikt in devices die wij momenteel hebben. Of het nou een mobile device is of een headset. Ja. Of auto's tegenwoordig, ja. Zelfrijdende auto's. Die sensoren die meten wat er om ons heen gebeurt. Dus die zijn constant bezig aan het kijken van daar is een muur, hier is iets, hier is iets. En die worden gekoppeld aan kunstmatige intelligentie. Zodat het ook begrepen wordt wat dit nou eigenlijk is. Ja. En de relevantie daarvan snappen. Ja. Om ervoor te zorgen dat daar digitale content overheen geplaatst kan worden. Ja. Om bepaalde use cases op te lossen. Ja. Heb je daar ook al concrete voorbeelden van, wat we nu zien of gaan zien? Nou, een van de voorbeelden die mensen veel weten over augmented reality was Google Glass. Het is natuurlijk niet helemaal van de grond gekomen. Nee. Maar het heeft wel het is een nieuw pad ingeslagen, waardoor heel veel andere bedrijven daar nu wel mee bezig zijn. Dus je ziet traditionele augmented reality via onze mobiele telefoons. Dus met een QR-trigger en dan gebeurt er iets 3D op je scherm. Wordt nu wat vaker in brillen gezet. Dus je hebt specifieke use cases voor fietsers, voor snowboarders, voor mechanical engineers. Die op zo'n bouwterrein relevante data zien. Nou, VR is natuurlijk zo'n helemaal immersed experience dat je kan hebben. En het kindje daarvan is eigenlijk dat je de echte wereld nog steeds kan zien, maar dan driedimensionale objecten die worden over de echte wereld geplaatst. Ja. En goede voorbeelden zijn daarvan de Microsoft HoloLens bijvoorbeeld. Ja. Of Magic Leap. Magic Leap is een bedrijf zonder product, zonder klanten, wat heel speciaal is. En ze hebben $1.4 miljard aan investments ingehaald afgelopen jaar. Dus dat is bizar. Geweldig. Maar dat is ook op basis van dus een virtual story. Die moeten we eerst nog wel zien wat daarvan gaat komen. Nou, ik kan me voorstellen dat mensen die daarin geïnvesteerd hebben wel zeker gezien hebben. Of althans kleine onderdeeltjes ervan. Ja. Ik heb een paar mensen gesproken die dat wel gezien hebben. Ja. Ze mogen er niet te veel over zeggen. Die NDA's die ze daarvoor getekend hebben, dat stapelt zich. Telefoonboeken. Ja. Maar ze zijn allemaal ervan overtuigd, heilig van overtuigd, dat dit echt de wereld gaat veranderen. Heb je een beetje een gevoel waar dat dan heen gaat, waar ze mee gaan komen? Ik hoop met een bril. Ja. Een kleine form factor, dus niet een hele grote bulky bril, zoals je nu al veel ziet. Voorbeeld. Als je op kantoor zit, dan zie je nu veel bureaus met schermen erop. Ja. Die schermen gaan allemaal verdwijnen. Waarom zou je één vast scherm hebben als je een oneindeloze aantal digitale schermen kan hebben? Ja. En de content daarvan kan veranderen, maar ook kan aanraken. Dus voor e-commerce, als je een... let's say je wil een Adidas schoen kopen of een schoen van een merk. Dan zie je hem nu 2D op je browser. Ja. Maar wat als je met je hand gewoon de browser in kan gaan en die schoen kan pakken. En hem dan 3D kan zien en helemaal kan bekijken. Ja. Ja, dat is toch een hele andere wereld. Zeker. Denk je niet dat dan ook al die andere processen gaan veranderen? Want je had net iemand van Singularity University over AI en robotics. En die hadden eigenlijk over dat je... als nou heel veel taken eigenlijk gewoon door AI zouden kunnen worden gedaan zonder dat je het eigenlijk door had. Eigenlijk als zoals een butler vroeger werkte, dan hoef je zelf helemaal die schoenen meer uit te zoeken. Hij staat gewoon in je kast, hij is gewoon klaar. Er gaat heel veel veranderen. Ik denk dat er veel meer gaat veranderen dan mensen momenteel denken. En ik denk dat de eerste sector waar we dat kunnen zien is de transportsector. Ja. Zelfrijdende auto's en dan niet voor consumenten, maar vooral op enterprise level. Dus denk aan die trucks die door Centraal-Amerika rijden, die uren, mijlenver alleen maar rechtdoor hoeven te rijden. Nou, daar heb je helemaal geen mensen meer voor nodig. Nee. Dus, zie ik in alle plaatjes zie ik dan nog steeds een truck met een hele grote cabine ervoor in. Waar nog zijn chauffeur in moet zitten. En die moet dan weer slaapcabine hebben, want die moet dan weer kunnen slapen. Dan denk ik, waarom is het niet gewoon een rijdende container? Tot vorige week. Er is vorige week, ik weet niet de naam daarvan, maar er is een van een grote mijn in Amerika. Waar ze nu die grote, dat zijn echt massief grote auto's die daar rondrijden. Ja. Zonder cabine. Dus je hebt geen voorkant, geen achterkant. Nee. Geheel autonoom. Net zoals die kleine robotjes die ze bij Amazon in de warehouses gebruiken. Ja. Maar dan een hele grote schaal. Ja. Nou, ben je ook nog gespecialiseerd in het samenkomen van de medische wereld? En heeft dat raakvlakken met waar je nu mee bezig bent? Nee, dat is meer een passie. Okay. Ik denk dat, je noemde het net al singularity. Ja. Als je kijkt naar de exponentiële groei van technologie. Ja.
Dan op een gegeven moment komen we op een punt waar technologische, waar computers zo krachtig zijn dat er de biologie en de technologie die gaat samenkomen. Je ziet nu al mensen die met chips in hun lichaam rondlopen. Ja. Ik heb een kleine chip in mijn arm zitten waar mijn digitale businesscard op zit. Ja. Maar in de toekomst hebben wij chips waar sensoren in zitten die in real time mijn data kunnen lezen. Dus healthcare zoals we dat nu kennen, het zorgsysteem wordt helemaal om de schop genomen. Quantified self, helemaal veranderen. Ja. En we kunnen mensen daar echt goed bij helpen. Ik bedoel, er zijn voorbeelden van chips die je in je ruggengraat kan doen. Ja. Nadat je een ongeluk gehad hebt. En je zou eigenlijk verlamd zijn, maar met zo'n chip kan je door blijven lopen. Dat bestaat hier nog niet, maar er zijn prototypes van. En die dan de signalen doorgeven en dan eigenlijk gewoon je ruggengraat overnemen. Ja. Maar dit zijn wel vaak inderdaad verhalen inderdaad van, oké, weet je wel, als je alles doortrekt en pak je een exponentiële curve, je gooit een paar hockeysticks tegenaan en dan ergens in 2030, dan hebben we zo'n wereld. Maar wat zie jij nu gebeuren? Voorbeeld. Er is een klein bedrijfje in Amerika, die hebben een FDA, die zijn FDA-approved, dus die mogen actief bezig zijn. Die hebben een kleine chip ontwikkeld, die zit in een pil. En patiënten die nemen de pil die lost normaal op. En die chip die blijft een paar dagen actief, totdat die natuurlijk weer eruit gaat. In die paar dagen verzamelt die data en stuurt dat in real-time door naar een pleister. En die pleister stuurt het dan weer door naar de dokter. Een klein voorbeeld. Ik bedoel, dat zorgt ervoor dat patiënten gewoon naar huis kunnen gaan. Ja. In plaats van dat ze met allemaal kabels in het ziekenhuis infusen moeten. En dat is nu al FDA-approved, maar zijn er ook al medicijnen of medicijnfabrikanten die dat gebruiken voor een concreet medicijn? Niet echt nog. Hij is medisch best wel een ingewikkeld vak soms. Heb jij een background in die richting? Dat is gewoon een hele passie. Puur interessant. Wat is je eigen achtergrond? Ik werk in nieuwe technologie en innovatie. Wat ook heel erg breed is. Ik heb een aantal jaar bij Apple gewerkt. En ik werk nu voor een bedrijf in Londen. Waar wij mobiele transformatie doen voor grote internationale merken en bedrijven. Mobiele transformatie? Ja, dus dat een deel van digital transformation. Wij doen dan het mobiele deel. Een onderdeel van, wij doen digitale strategie, roadmapping. Het grootste wat onderdeel van het bedrijf is het echt bouwen. Dus we hebben heel veel designers en developers. Ja. En we hebben een media agency in de business die weer kan zorgen voor schalen en het amplifieren van advertising en dat soort dingen. Binnen dat bedrijf leid ik een heel klein team. Wat zich puur bezighoudt met wat gaat er morgen gebeuren. Dat is dan ook weer de link met waarom ik hier dan nu zit, denk ik. Om die toekomstige technologieën zoals mixed reality naar het kantoor te halen. Daarmee te experimenteren. Dus echt, wat zijn de mogelijkheden? Wat kunnen we hiermee doen? Ja. Wat voor manier kunnen we hier onze klanten mee helpen? Ja. Ik ga ermee aan de slag met een groep developers. En om ervoor te zorgen dat wij ook echt problemen voor onze klanten oplossen met die nieuwe technologieën. En dat is heel gaaf. Dat is heel gaaf. Dat is een van de leukste jobs die je maar kunt verzinnen. Het is bijna natuurlijk alsof deze job voor mij gemaakt is. Ja. Dat is echt... Hey, en nog even snel, zie je nog andere trends en technologieën opkomen nu die super interessant zijn? Ja, we hadden het er net al even over. Kijk, Internet of Things is een buzzword van de afgelopen jaren, maar dat gaat nu echt tractie krijgen. Je ziet steeds meer apparaten waar een chip in zit. Dus dan heb je connected devices en dan connected home, car, retail, et cetera. Maar deze apparaten beginnen ook steeds slimmer te worden. Je ziet dat kunstmatige intelligentie, dat is overigens de grootste... Dat gaat de wereld voor het grootst veranderen. Ja. Maar deze apparaten die worden van een connected device, worden ze ook een smart device. Ja. Dus die apparaten die zijn echt een soort van butlers, waar we het net ook echt precies over hadden. Die zorgen ervoor dat wij ons leven makkelijker en beter kunnen leven. Nou. En dat is spannend. Ik denk dat is een mooie toekomst. Dankjewel. Ja, zeker, dankjewel. Graag gedaan. Dit was wederom live vanuit de Kromhout Hallen in Amsterdam. Een episode waar wij mensen, gasten interviewen die hier zijn voor de Immers ID. Blijf kijken, we hebben er nog een paar. En anders kijk terug via ons YouTube kanaal.